Goejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. Dat we oors op de Frieske Marren wienen binnen in het museum. Dat je zien kennen hoe het iets de vracht vervierd waren op de scootjes. Maar het is ik 29 juli en dat hier oors de dag van de PC West. Ik daarover praten we. En we doen de historie van het scootjesielen in. We gaan weer om naar 1944, naar dat eerste kampioenscootje. Als wij thuis waren en er kwam familiebezoek, dan weer hij voor het zielen. De kopjes op tafel die verloren voor de scootjes in. Maar... Ja, oer kampioenen sprutsen. Waar wint het valkje zielen? We komen heel dichterbij. Ja, het is eigenlijk het scootjesielen wel wat. De start die is belangrijk. En als er achterin zit en bij de tonen te klooien, dat is helemaal niks. Ja, ik zei het al, we maken een uitstapje joet, want we zullen het over keertsen hebben. Want het is joet, eens de dag van de PC. En dus wordt het een beetje een keningsuitsturing. Want Hans Wassenaar, de kening van Verline Ier, is hier te gast. 2016 weenst, 2019 weenst. Dus er moest nog een extra Ier kening worden. En Douwe Visser van Grauw, 6 keer kampioen, maar een wiere hattrick erbij. En ik nog een Ier prolongage van de titel terug. Corona. Om met die te beginnen, Hans, hoe slim is het dat zijn die van de PC net roeit? Nou ja, vast keertser zijn dat het hoogtepunt van het jaar. Dus ja, dat is het punt waar je naar tawerkje en die heb je nou net. Nee. En, dus dat is heel zonde, want dat bloot dat een mooie dag. Het het lang worden voordat je dacht van nou ja, het is ik wel oké, of vies nog altijd het hier wel kin? Nee, nou ja, het realisme brengt je echt wel dat, dat je op Eurometer daar zitten willen, dan is dat net een haalbare kaart. Dus op zich heb ik me er wel gauw een miljoen. Ik is in het begin wel heel vreemd. Want ja, je zit al 24 jaar in een bepaald ritme dat je een seizoen opbouwen. En dat is nou in één keer uit het niks oors. Dat ene grote doel is voort. Ja. Ja. Douwe, hoe is dat voor jij met scootjesielen? Het komt op hetzelfde deel. Hè. Het draait om die 2 weken. En dat we nou eigenlijk al heel gauw duidelijk dat niks wordt. Nee. Dus ja, dan valt dat helemaal fut en dan je mag net eens meer op het scootje trainen. Dus wij hebben juist voor de eerste keer zield heel juli, dus dat is heel onwerkelijk. Dat hebben we net te vaak beleven, Nee. eigenlijk nooit weer. Bist je wel eens met het besluit? Ja, en dan zoek ik het er net mee, maar wij hier in Stommen graag zielen wel meerderheid van. Maar het moet kennen en dan hier het hele oors weest, zonder publiek misschien, heel lastig. Maar ja, dat vind ik vind dat bijzaak. Hier het voor Jim lastig west om zonder publiek te zien? Het maakt het dus vol uit dat je dacht het voor het publiek, maar eigenlijk nee, dus dus voor het maakt dus niks uit. We dachten het voor uzelf natuurlijk, voor de willen die wij er. En dat is mooi dat de mensen dat leuk vinden. Maar wij zielen voor uzelf, dat is absoluut weer. En publiek, daar heeft geen baat bij, steeds maar qua opjutten of... Het is net wat Jim denk ik wil hebben met voetbal. Nou, die voetbalwedstrijden in het leeg stadion, dat vind ik krek of bent amateurwedstrijd. Ja. Maar bij scootjes zielen op Jim beelden, dat just het publiek, ja het is leuk even erbij, maar het gaat om het zielen. Ja, en best wie voort. Ja, daarom. Dus op sommige wetten Jenne wordt dan is just de meesten. En dat is leuk voor de meesten. Ja. Maar dat leidt dus alleen nog maar aan. Ja. Bij Jim is dat oors, Hans, want het publiek doet wat met Jim toch, als keertsers? Ja, zeker. Een PC is, de meesten zitten heel dicht op het veld. Dus ze maken een hoop lawaai, dus dat maakt het ze heel los. Bemoeien hun er stiekem mee, wie is dat net mooi? Nou ja, ze bemoeien zich er wel eens het mooi, maar dat is op afstand uiteindelijk weer een ski terug te bepalen. Maar de kist wel in een flow komt terug publiek. Ja, nou, het is wel een dag waarin de kids die dat wat leidt, die kunnen wel boven zichzelf uit. Dat hij in het voetbal inderdaad ik. Ja, en dat is hij in elk geval al 2 keer gebeurd. Ik weet net altijd het publiek aan, ik denk ik woon toch kwaliteit. Maar zullen we even waarom naar Verline hier? Even Sjen en Vielen? Graag, leuk. Weg voorin betekent Riemstra? Ja. Maar die rechts Het is goed. Het is goed. En de overwinning is daar van Bergsma. Zijn eerste PC-overwinning. Ja, geweldig. De trainer van Reze Piet Riemstra, de 12 van Hans Wassenaar. En dan kun je hem vertellen dat unaniem koning worden is van de 166e PC Hans Wassenaar.
Ja, als ik het al weer waarom zocht, dan kan ik alweer wat piekenvel krijgen. Hoe is dat bij jij? Ja, dat is altijd leuk om waarom te zien. Als Sjuk het ik nog wel eens waarom, wat ik eens een keer een druilige dag heb, dan we hebben de beelden als waren nog op film. Dus die show we wel eens waarom. En ja, dat is heerlijk. Als je zo'n dag denken, dat het is weer een hoogtepunt. Ja, dit hier net. Hans, nee. Ik wil het er nog even niet. Hoe is dat eigenlijk met die Douwe? Justo-wedstrijden weer waarom? Ja, zeker. Wij kennen dat hartstikke mooi volgen natuurlijk. Omdat je mooie beelden even maakt en dat is hartstikke leuk. Ik heb wat lering even maken. Maar wat leerst ervan als het weer waarom just? Nou, en dan nog samen met het track en trace kerst het precies weer herleiden. Dus dan kerst nog bliksem dat hier even nog eens dwam of de situaties die op dat moment zelf niet eens goed zoend heeft. Oh, zie je het zo? Dan snapt, dan valt het. Want dat oerzicht heeft dan toch net helemaal. Nou, voor een groot gedeelte wel, maar soms ben ik maar wat anders bezig en dan het de camera dat krijg mooi op beeld zetten. West-O net jongen heeft, dus dat helpt die. Ja. Het is in die zin een totale orensport als bijvoorbeeld keertsen. Ik kan me zo voorstellen, Hans, dat bij keertsen dat je soms, ik wil al heel gauw onvielen, het wordt hem net of het wordt hem wel. Op een PC zeker. Ja, dan mag je wel het gevoel hebben dat het je daar kan wezen. Want als je dat net hebt, dan... En wat is dat voor gevoel? Ja, dat is het vertrouwen en het gevoel van het OEA dat het je mooi zit in plaats van chin. En keertsen is sowieso gewoon een hele fijne motoriek. Dus als je een bal krijgt wel goed raadje of krijgt net goed raadje, dat kan in het begin van een partij zeker cruciaal zijn. Maar je hebt van die dagen, dan vliegen ze al je uit de Precies. bal. Ja. Is dat bij het scootjesiel ik, dat je wel vielen van, het zit er goed in, Joet? In jezelf? Ja, maar het is bij u meer de hele tarrieding naar erheen wist. Wel in het voorseizoen, dan heeft al vaak van, dat is veel van, oké, het gaat mooi. En dan best aan het trainen en aan het opbouwen. En ik zeg altijd, het is het gevoel, het is echt puur gevoel. Dan stinkt van, nou, dit kan best wel eens een leuk seizoen worden. Heb ik wel handtakt van, dit dag is best, maar het wordt hem net. Nee, nou. En dan gedurende de wedstrijd, maar dat is altijd zo, het moet je mooi zitten, je moet er wat gelok hebben natuurlijk. En dan bouwt het op. Maar ja, de keren dat wij kan, weer is altijd spannend tot op de laatste dag. Dus dan kerst in Lemmer al wel roepen van, het komt goed, maar dat weet je niet bij het finishschot. Nee, dus, toch is het je in Biden dat al wat vaker gebeurt. En ja, elke keer hebben we nieuwe kampioenen. Soms bent het zelden, maar soms oren. Ooit begon dat in 1944 met het Salvador-scootje. Ik ben Jan de Groot, bestuurslid van de Zuidwesthoek. En hier achter ons ligt het allereerste kampioenscootje van de SKS, wat we nou weer helemaal opknappen. Ik ben Albert Salvada, zoon van Cor Salvada, de eigenaar van het allereerste kampioenscootje van de SKS. Dit scootje is gebouwd in 1900 en vanaf het begin dat de SKS oprichten is, doen we dit scootje al mooi. Ja. Klaas van der Meulen heeft er in de SKS voor jou een keer kampioen geweest. Dus dat was in 1944 de eerste keer. En toen in Zone 40 nog een keer. En ik loop in 51 en voor jou er 50. Dus dat levert voor het een zilver scootje op. Wat Jernbuis heeft toestaan heeft bij het Menthuis. En dat is ouder hier is naar het Fries Museum gegaan. En we schonken aan het Fries Museum als familie zijn. Dus hij heeft hem al net zelf gewoond, Oma Klaas, die weer skipper. Hij is weer eigenaar van het scootje. Maar toch, het is wel uw scootje, zeg maar. Als je om je heen zorgt in de hele SKS-vloot, dan zijn er zoveel mensen en families vooral die daarop zield hebben. En ja, wij hier in Staveren, het heeft altijd een Stavenscootje geweest zolang het SKS is. En het heet Zuidwesthoek, omdat het ooit weer kocht is terug wat mensen hier uit omkritten. Om het weer in wedstrijdverband zielen te laten binnen de SKS. Toen had het de naam Zuidwesthoek gekregen, maar daarvoor weet ik al de thuishaven Staveren. En van de familie Salvada. Als wij thuis waren en er kwam familiebezoek, dan weer hij voor het aan het zielen. Dan de kopjes op tafel die verloren voor de scootjes in, maar en die kregen al een plak zitten, maar ja. En dan was dat helemaal uitspelen? Dat weet uitspelen op tafel, als er een omkleins kwam, wat me klaar is, wat me douwen,
of een van de jongens, dan gaan we door scootjes zien. Ja. Je merkt dat als je een wedstrijdskip hebt en je hebt nog een tweede scootje, dat het wedstrijdskip eigenlijk altijd voorrang krijgt. Dus dat oude skip, dat is levend blijven. En dat is nou echt nodig om opknappen ta. En we willen het eigenlijk heel graag verkeepje. We willen graag weer dat het zielt. En ja, wij willen er eigenlijk wel ouw. Want dan je het werk van twee skippen en dat kunnen we net voorhouden. Het is een heel mooi scootje om te zien. Het is een prachtig mooi rond behelder scootje. Ja, ik vind het vooral mooi dat scootje bij zijn nou maar zielen, om zo te zeggen. Ik ben nog een penningmeester van deze stichting. Dus met die pet op zou ik blij zijn dat het fut is. Als Zuidwesthoeker dan zou ik het heel jammer vinden. Maar als ik het lezen zou, dan denk ik nee, het moet weer onderhand komen van een ploeg mensen die er tijd voor hebben en die er willen mooi beleven kunnen. Ja, dat spreekt toch ik wil weer van leefde voor die scootjes douwen. En ik jij de omke douwen, dat wie dienpaken. Daar ben ik nou van om, ja. Ja, dat weer weer familie. Ja. Ja, en als je dan naar dat opknappen van zo'n scootje just, heeft dan ik iets van, ja, zulks wil je in je bezit, hè? Ja, de rest was een volle natuurlijk. Wij hebben nog dingen waar een soort werk kan gebeuren met. En het grauwste scootje, dat gaat zo mooi als wat, dus wij hoeven er niks bij. Maar het Zuidwesten scootje is een scootje met historie, de eerste kampioen. Mijn paakendouwer die had er 4 op zieltlauw, dus het had voor u zeker eigenlijk altijd wel een plakje in het het, maar het Zuidwesten scootje. Mijn huid had er op zielt, om het heerken, om een jappie. Dus, hele familieskiernissen hebben hun daarop op plak voor zeker. Ringswaar, wie had er net? Welke familie had er net op zielt? Ja. Hoe werkt dat bij jou eigenlijk, Hans? Komt zo ik uit zo'n generatie van grutte keertsers? Nee, ik kom in het museum en ben al inderdaad echt een scootjefamilies, maar dat hebben we, nee. Ik kom eigenlijk net uit een hele grote keertsfamilie of iets dergelijks. Mijn zusjes die keertsen en mijn huid die had wel eens wat keerts, maar op amateuristisch niveau. Ja, precies. En voor de rest, mijn paken, had dat ik eigenlijk nooit dingen, dus nee. Nee, toch is het, met Biden zit de oerinkomst er wel een beetje in dat die carousel, hè, die dan op gang komt, dat dan wel een soort van familiegevoel is. Ja, zeker. Ja, het is het keertpeloton, dat noemen ze net voor niks. Je ging mamakoor naar de feestpartijen als het ware en ja, je vliegt in heel Friesland terug. Dus, ja, je kunt elkaar uit en terug, toch? Of net? Ja, dat gaat alles kofke waarom. Ja. De zwaktes van je zinstander kun je daar toch ik. Je kent elkaar. En ze kennen die dus. Ja. Nou ben je Biden winners en ik ken die al als van liedjonkje af. En doe wie is al super fanatiek, misschien nog wel voeler als misschien we worden wat ouder. Ja. Zie je dat er al van het begin in bij die? Dat van dat winnen willen en net hoe verlies kunnen. Ja, ik vroeger goed meer om je vliegen, dus dat is waar ik wel dat gewoon. Dus daar liet je en dien je een heel soort voor om het varken te krijgen. Ja, als dat er net betiet in zit, dan kon ik net zo vier, denk ik. Nee. Want als je het in het begin al ging je litten, dan vlieg je gewoon te volle. Ja. Dan begin je dat te leren. En bist een tactisch tinker? Ja, dat heb ik wel een beetje van mijn huid maar gekregen. Dat waarom moeilijk wanneer het makkelijk in. Dus markeert zijn de zwakste op ziekje en dat uitnutten. Ja, dat wie wel altijd mijn ding. Ja. Dan is er een skipper die toch iedereen als de toekste zieler van de vloot neemt het. Hoe vier things voor u douwen in een wedstrijd? Dat leidt erom hoe moeilijk de wedstrijd is. In een moeilijke wedstrijd? Dan probeer je wel een paar slagen vooruit te denken. Een paar slagen? Ja. En verder vooruit kinnet? Nou nee, want na het peerslagen dan heeft het weer een compleet over de wedstrijd soms. Ja. En dan moest van daaruit weer naar je denken. Dus alleen nog was het wel de laatste wedstrijd op snits. Dan denk je de hele wedstrijd al vooruit van wat is die concurrenten. En wat is handig dat die net helpt. Het zou maar heel vriendelijk zijn. Dan moest weten wel wat het verschil wijzen moet. Maar. Ja. En, dat is het mooie van Ziel. Het is een tactisch speeltje. Het schip met erin, het is een tactisch speeltje. Het jij er alle bij. Ja. De Bissaiske kampioen West. Welke wie de mooiste? De eerste. Echt weer? In de zin van... ik hier steen Grift 2018. Ja, die weer geweldig qua moment en alles. Maar de eerste...
Ja, toen leefde mijn hart nog krek. Oh, ja. En dat weer krek even iets bijzonders. Dan zitten er oren sentimenten Daar zie je het 2018 weer geweldig. En dat heb ik wel zien dat we ingrutten. En dat horen dat we even wat stiller. Ja, dat weer voor diezelf mooier. Ja. Ja. Hans, 2016 en 2019, welke wie de mooiste? 2016 ik de eerste. Ja? Ja, dan komt het je. En je weet net wat je te wachten zit. En je bent eigenlijk al je hele leven aan het ontwerken om dat hoogtepunt een keer te vieren. En op zo'n moment, je weet er net op het begin van de dag je hem dan pakken. Dus dat is een hele belevenis. En als het bromsjes, hier is die daar al het gevoel, hoe het gebeurt het? Ja, ik hier wil al eigenlijk het jaar ervoor verleden bij die finale. Ja. En toen hier ga ik al voor het hier eigenlijk best kind. Wat is het dan man? Nou, een jaar later, winnen we eigenlijk van dat moment in dat we dusdanig een soort zelfvertrouwen heen dat ik wel wist dat we een goede komst maken. En hoe doet dat, want er is best wel verschillende partoeren ik al aan. Ja. Hoe het best erin? Wanneer kiest gauw van dit wordt hem net in dit partoer? Nee, ik ben wel iemand die van tevoren eigenlijk al bedenkt van hoe vier stink je erachter. En dan ga ik ergens net achter staan om iemand te gaan keertsen, dan doe ik dat ik net. Nee. Dan verhoor ik net. De best rugtrocé dan? Nou ja, ik ben wel stabiel. In die zin, ik hoef net elke keer te verhoren. Nee. Dat is mijn team van Scootje Oors, toch? Want dan heb je volle meer mensen onboord. Bist u hut in het kiezen soms of het uit een team zetten? Moest wel de bemanning vrezen. Nee, dat wist toch zelf donders zo goed. Laat ik het zo zeggen, wij hebben heel weinig wisselingen. Dat ben mijn grauw dat ben er echt net vol. Ik denk dat we deze ploeg van 2009 al in grote lijn compleet hebben. Dus dan heb ik een hele goede bemanning, want ik zie geen enkele reden om je te wisselen. Maar als je net voldocht, dan is het direct gebeurd. Laat ik het zo zeggen. Maar dat kan je onsturen. Maar het is bij ons eigenlijk nog nooit onder geweest. Maar ik heb in het begin bij Grauw wie Peter van der Pol, die weer vakkenist en die raken ziek. En toen heb ik echt wel even nog ziek geweest en ik wel eens net leuk geweest dat ik het gevoel net hier met Peter hier het gevoel wel. En om dan dat gevoel weer om te krijgen, daar ben je echt wel mee bezig. Je mag elkaar helemaal vertrouwen kennen. Ja. En toen is uw Albert te komen en toen werd het weer clear. Maar dat had even een periode. Ja, dus het is toch nog altijd wel een beetje een ziektocht. Geen scootjes op het wetter. Maar tegen tank nog douwen voor het regelen ervan. Wolfalkjes. Ja, het is krek eigenlijk het scootjesheen bewaard. De start die is belangrijk. En als er achterin zit en bij de tonen te klooien, dat is helemaal niks. Dat gaat er vol in eruit. Ja, ik heb wel ophouden. Ik denk dat de meeste boeren wel blij mee zijn met mijn buiken. Hè? Nou, ik kreeg in één keer alle opdrachten erbij. Ik moest die jassen pakken, ik moest dit pakken. Dus ik kreeg het zweet niet in, maar het is al ik goed gekomen. Dat we een witte kont hebben, misschien dat iets meer. Ja. Voor de rest, echt super. Met zien wat er goed gaat. Nou, dat is een heel soort. Ja, vertel. Ja, een verhaal. Nou, wat je wist. Ja, dat gaat er even om Weidouwen, maar die verhalen die al jaar. Ja, geweldig. Ja. Het wie ik even een oors voor je begreep ik. Want oors zit je in je eigen vloot en kom je helemaal net zo vol met elkaar in aanrekking. Maar nou wie het gezellig. Maar schippers onder en de vrouwen erbij natuurlijk. Ja. Dat weer heel erg geslaagd. De vrouwen die ik alle enthousiast. Ze worden al volle meerzielen en sommigen weer de eerste keer. Nou, dat snap ik dan niet, want het is zo'n leuk speeltje. Maar je volle vaker van. Alleen en ik die hebben wel meerzield. Maar wie is zeer geslaagd. Ja. Die dan in de vrouw die mooi hebt skippen. Ja, maar dat gaan ze sowieso wel. Ja. Dat ken altijd wel. Alleen nou hier een echte functie. Dan ze kennen het. Alleen wie nou mijn vakkennis is, maar nou ja, dat ken mij de SKS. Wordt dat wel wat lastig. Dus, maar dat kennen ze wel mooi. Maar nou moest een team wezen. Dus zeer geslaagd. Ja. Kist ook zielen eigenlijk, Hans? Nee, ik ken heel goed mijn skipper volgen als het ware. Dus een maat van mij die is ook wel wat skipper. Op Zwanenblom West en in die zin die kan me heel goed ondersturen. Ja. Ik leer me sturen wat dat betreft. Ja, ik wil weer totaal horen verraden natuurlijk.
Ja. Het is een hele hoor motoriek en een hele hoor sport. Ja. Ja. Dus mij net keertselit. Ik raak net een bal volgens mij. Nee? En, Maar kies de spelregels van het keertsen? Ik net. Nee? Nee. Want in Grauw is wel een keertsvereniging, toch? Ja, maar hoe voel je binnen Grauwster? Hè? Ik weet niet snits. Ja, de keertsen ze daar. ja. Maar Nee. skippers Ja, en snits, skippers dat en ik keertsen, mijn huid die kon het wel wat. Ik vind het geweldig wat je hem doet, maar zet mij er niet tussen. Want Maar dat het wordt is een PC ik nooit mooi, want dan ben je zelf aan het zielen vaak. Nee, dat zou wel gezellig zijn, maar dat wordt hem net. Nee. Ja, Nee. volgens dat het scootjezielen dan? Ja, dus. Ja? Uiteindelijk, ja, ik heb jongens in die zin. En meestal dan, als er geen feest is, dan zit ik op een bank en dan schukken ze even naar het scootjesjournaal. Feesten is trouwens wel wat je hem daarin bindt. Hè? Want het is bij scootjezielen is dat zo en bij keertsen ik. Alhoewel ik wel het gevoel heb dat het volle professioneler worden is de laatste jaren. Ja, vroeger kon je maar een slokje op keertsen. Dat is tegenwoordig iets minder. Maar nou ja, nou doen we naar de tijd heus nog wel zijn mooier. Ja? Jawel, Ja, tuurlijk. tuurlijk. Je mag die tenten vol eens even in. Water gezellig. volgens mij een slokje op zielt dan? Moet ik altijd zeggen van nee natuurlijk ook, maar ik weet uit de overlevering dat wel eens gebeurde. Maar Ja. dat kent Sint-Wurg, daar weet Sint-Wurg net kampioen maar. Ja. Dat is wel wat verloren. Nee, maar veroordeelt dat in het scootjezielen ik dat professionaliseren? Ja, er zit meer druk op. Ja. Nou, en vroeger waren de feesten langer. Ja. Wij hebben echt dus feestjes nog wel. Maar wij hebben een beetje als regel van, nou jongens, tolvoeren, dan is het mooi geweest, want we moeten mooi weer. Van vroeger en dan de meters en weet ik volle wat, die maken het wel tot 3 of 4 roeren. Ja. En dat zo nou... Net beginnen. Hoe lang is het nog terug trouwens, Douwe? Ja, dat zal hem opvolgen. Ja, dat is geen enkel probleem. Nee, Ja, even zien dat we het hoe dezelfde hebben. Want van de week hier weer een oordenskipper en die zei die opvolger. Dat is een heel oorkaliber. Nou, als je nou is een heel goede schilder, maar er bent natuurlijk wel volle meer. Zo hij het Tammo achterop en wat Annik zei, Albert. Nou, Albert is een van de beste schilders, denk ik, binnen de vloot. Ja. Nou, die jongen skipper werd op een snel skip, dan shot ik nooit weer. Is dat hem? Dat is een van de treien. Ja. Oh, een van de treien. Maar Ja. is het weer wat Gerhard zei? Dat met de toekomst wijzen. Ik hoop en Albert hoopt dat wij nog een simmeke zien maaien natuurlijk. Alleen dan is het jammer, hij strijd nou voor mij en dan strijd het sim mij. Dus, Dan komen er orenzaken boppen. ja, maar hartstikke leuk. Ja. Nee, Albert is een hele goede zieler en die rijdt hem 100 punten. En dat komt helemaal goed. Alleen nog alles op zijn tijd. Ja. Ik hoop je voor je dat het volgende jaar weer volledig keert en zieltwerk in. Tegen dank voor je komst hierheen. En alle dagen hebben wij een ode aan het scootjezielen. Jood komt hij van Gjalt de Jong. Zittend op het achterdek, stwaar-eigend oer het water. Het helm houdt in het schouder aan en de grutskoort in het haan. Verzwiel je, in tezen van het wezen. Dan in een ronde vlaag. Ze shit vooruit en hing het op in je neer. Even roppen naar het vaardek. Fok on, ze is wat wreed op het roer. Dan wordt het weer rustig en stil. En worden we weer in met wien en water, wachtend op een nieuwe vlaag.